4-4-2 Brussels. En aan de andere kant is dat identiek hetzelfde. Iets meer dreiging in die beginfase van Brussels. Bangura, kan die nog trappen met de linker? Het doelpunt! Sambego Bangura, de 1-0 voor FC Brussels. Sambego Bangura, we kijken opnieuw, zijn derde van het seizoen. De controle en dan vechten en met de trap met een gelukje. Met de linker voorbij Siris, hoewel die nog aan de bal kwam. Weg voor Jurgen Siris, maar wel de 1-0. Kalulika aan de diepte. Dieudonné Kalulika, waarom niet te strappen? De mooie dribbel, dit moet 2-0 worden. Nog eens dribbelen, is dit 2-0? Hij trapt hem over het doel. Zola Matumona. De voorzet richting tweede paal. Gorjus kan die nog binnenhouden. Neva! Neva trapt hem binnen met zijn rechter. De rechtsback, wat een begin hier op Brussels. Samuel Neva. We gaan opnieuw kijken. De goede voorzet die Gorjus ter nauwernood kan binnenhouden. En dan staalhard. Het is Lepostolec uiteraard. Die scoort Flavien Lepostolec. Pakka trappen, waarom niet? Gorjus zoekt de 1-2 met Zola Matumona, maar vindt een wit-zwart been. Doorheen dan, Julien Gorjus. En kijk eens aan, de boeken dan maar dicht zeker. Het is de jonge Fransman Julien Gorjus, een van de grote talenten bij Brussels. Kan die nog een mooie carrière tegemoet gaat. Kijk nogmaals. Julien Gorjus met heel veel gevoel. Die bal gestift over Jurgen Siris. Met hierop. Stiften en kracht zetten tegelijkertijd. Gorjus met de trap ineens. Gorjus richting kruising. Uiteindelijk naast. Oké, en opnieuw de vleeschouwer. Met de voorzet, dat is een goeie. De kopbal en meteen een doelpunt hier voor Roeselare. Schitterend begin. Het is Smits die de 3-1 op een ideaal moment, net na de rust. Die kan één tijd op de Gorjus, die moet trappen Gorjus. En een goede mogelijkheid. Het was niet al te makkelijk wat hij moest doen. Alagui doorkoppen, Oris. Boulevard opnieuw voor Kalulika. Dieudonné Kalulika, wordt dit een 4-0? Het moet 4-0 worden. Kalulika legt af voor Zola Matumona. En de boeken nu wel helemaal dicht. Laat dat duidelijk zijn, de 4-1. En kijk eens aan, een mooi dansje van de kleine man uit Congo. 25 is hij, een derde doelpunt van het seizoen. Actie. Bij P met de voorzet en de kopbal en het doelpunt. Het is die andere invaller, Sami Alagui, de Anderlecht huurling. Onzekerheid is er over zijn toekomst. Die moet hij zien weg te werken en doet dat op deze manier door te scoren. Bijzonder rare wedstrijd is het hier, 4-2. Geen buitenspel op eigen helft vertrokken, Bouchouari. Dit moet de beslissing zijn. Hakim Bouchouari door de benen, Jurgen Siris. En nu zal het dan toch wel helemaal gedaan zijn, zeker Hakim Bouchouari. Hij kwam vroeg in de wedstrijd Bangura vervangen na die blessure. En het is 5-2. Jongen. 7 doelpunten. En naar de blijdschap op de tribune bij Brussels. Komt die ooie koppen. Mooi in de straat. Julien Gorjus voor de beslissing die al lang gevallen is. Het wordt een doelpuntenfestival in het Edmond Martenstadion. 6-2, Bouchouari en Julien Gorjus maken de zaak helemaal af. Wat een afstraffing krijgt Roeselaar hier vanavond te verwerken. Een ontgoocheling bij deze man die we daarnet zag, Jurgen Siris. En Bouchouari die de eer laat aan Julien Gorjus. Barbry heeft er genoeg van. En Vermeers heeft een krabbel aan de wenkbrauw. Hij kan tevreden zijn.